Hey mensen, welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Jaden en inmiddels zit ik alweer 6 maanden aan het testosteron. Jaden is vlogger. Zijn vlogs gaan over hoe het is om een jongen te worden. Yo beste kijkers, welkom op mijn kanaal. Want Jaden is geboren als Famke, maar had hem nooit echt Famke vield. En doet hij ouder waard, voel hij dat hield hij treger. Ja, op een gegeven moment keek ik toch in de spiegel dat ik denk van wat ik zie en wat ik voel, dat klopt niet. Eigenlijk ben ik een jongen en als mensen zij zeiden of mijn oude naam, dan had ik zoiets van een heel vervelend gevoel. Jaden is geboren als Delilah. Delilah wie een stoer Famke die broeken droeg en kwad hier. En daar waard ze mij pesten. Dus het voelde zo vervelend dat ik zoiets had van nou, dan ga ik toch maar ervoor zorgen dat ze me niet meer hoeft te pesten. Dan ga ik maar gewoon als een meisje kleden, hoe dat hoort. Maar ja, achteraf bleek dus veel jaren later dat het helemaal niet klopt. En dat ik eigenlijk altijd een beetje toneel heb gespeeld in die tijd. Jaden wil hemzelf wezen. Hij wil dat Elsie niet weet dat hij een jongen is. Daarom is hij naar de dokter gegaan. Ze hebben heel lang praten, maar een jellier. Want de dokter wil zeker weten dat hij echt veroordeeld wil. Toen vond de dokter het goed en nu krijgt hij het hormoon wat jongens in hun lichaam hebben, testosteron. Daardoor verandert hij langzaam in een jongen. Ik heb gel. Veel mensen weten dat dat niet dat dat bestaat, maar het is een zakje. Dus hier krijg jij haren van en een zware stem. Ja, allemaal in zo'n klein zakje. Ja, het is toch wel van grote invloed. Ik kom eigenlijk in een soort puberteit. Dus eigenlijk als jongens in de puberteit komen, de stem gaat omlaag. Hoi, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ben ik 1 week en 2 dagen aan het testosteron. Ja, alweer 4,5 week. Hey allemaal, ik zit bijna 3,5 maand aan de testosteron. Lichaamsbeharing echt heel veel. Mijn arm is flink wat meer geworden, op mijn benen is echt, nou ik kan het wel laten zien. Qua innerlijk merk je ook wel wat anders. Vaak denken jongens net wat meer aan seks. Dus dat soort dingetjes ga je merken. Terug dat testosteron begint Jaden de stadig gewoon hield hij meer als een jongen uit te zien. Maar door zijn barsten moet hij opereerd worden. Nu verstopt hij ze nog in een hesje. Dit lijkt eigenlijk heel erg op een t-shirt. Dat zit heel strak om je lichaam, zo strak eigenlijk dat het je borsten helemaal plat drukt. Doet het niet zeer? Ja, vooral in het begin is het heel erg wennen. Jaden heeft nog geen piemel. Dan moet hij opereerd worden. Maar dat wil hij nog net. Die operatie is heel gevaarlijk. Misschien dat in de toekomst dat gaat veranderen, maar voor nu niet. Jaden kan dus nog net steend plassen, maar vielt hem als jongen geweldig. Hij docht dingen die hij eerst net doorde, liek als toneelspelen. Hij oefent hier met regisseur Julian voor een stik oerman. Julian wordt ik een jongen. Ga zo meteen maar even staan, dan doen we eerst maar gewoon even droog de tekst. Ja, is goed. Je hebt me in de houtgreep en ik kom er niet meer uit. Wat? Je hebt me in de houtgreep en ik kom er niet meer uit. Ja, ik voel me nu heel erg goed. Ik voel me veel zelfverzekerder. Want ik sta best wel in de put. Dus nu durf ik eigenlijk weer met mensen te praten. Ik doe weer wat ik leuk vind, zoals acteren bijvoorbeeld. Ja, dus het gaat op het moment heel erg goed.